Een van de programmaonderdelen van de herdenking 25 jaar Verdrag van Maastricht was een speciaal concert in het theater aan het Vrijthof. Met een nieuwe compositie van een Syrische vluchteling en de klassieke 9e symfonie van Beethoven. Ja, Beethoven 9 is uiteraard het stuk van de Europese waarden, égalité, fraternité, liberté. En Beethoven heeft dat in woorden gezet, alle mensen werden broeder, alle mensen worden broers. En dat is gewoon een icoon wat kleine 200 jaar altijd wordt gespeeld, omdat het een essentiële waarde laat zien van wat wij Europeanen vinden en hoe wij tegen de wereld aankijken. En het is bovendien nog een van de meesterwerken van de klassieke muziek. Nou ja, een paar dagen nog en dan is het 7 februari. Komt er dan een groot moment in het gouvernement daar waar het verdrag destijds ondertekend werd? Ja, we hebben heel veel activiteiten in het kader van Jofest. En een van de kleine onderdelen daarvan is dat het bestuur van het comité van de regio's, zeg maar het kleine parlement wat in Brussel de regionale vertegenwoordiging weerspiegelt, die komen naar Maastricht. Want ook weer dat comité is weer opgericht in het verdrag van Maastricht. Dus er heel veel in dat verdrag van Maastricht, wat we misschien allemaal nog niet meer meteen weten. En zij komen naar het gouvernement, kijken waar het allemaal gebeurd is en nemen het verdrag dan mee naar de jongeren in de timmerfabriek die dan bij elkaar zijn voor het Jofest verhaal. Met andere woorden, het gouvernement speelt ook weer een rol op 7 februari. Ja. Maar jullie zetten vooral in op de jongeren? Ja, dat was wel ik zou bijna zeggen een persoonlijke wens een aantal jaren geleden. Ik vond dat we met die Generation Maastricht, dat we daar iets mee zouden moeten doen. Mijn dochter is uit 1992, daar geboren, een paar maanden nadat het verdrag is ondertekend. En zij kent geen ander Europa dan het Europa van wat we vandaag hebben, waar je zonder paspoort van Zuid-Portugal tot Noord-Finland kunt reizen. Een Europa waar je kunt studeren aan de andere kant van de grens, waar je kunt winkelen, waar je naar cultuur kunt snuiven enzovoort. En als ik mijn dochter zou vertellen van er is ook weer op dit moment een beweging van een Europa met binnengrenzen en een Europa waar de verschillen weer worden uitvergroot als zodanig, dat herkent ze helemaal niet. Nou, die jongere generatie, die mensen van 1992 en daarna, laat die nadenken over welk Europa zij graag zouden willen. En niet het Europa wat wij, als ik zou zeggen toch al 50-plussers, belangrijk vinden, maar met name wat zij in de toekomst voor zich zien. En dan is het bijna 7 februari, de dag dat het verdrag ondertekend werd, 25 jaar geleden. Met dan nog een aantal festiviteiten. En daarna, dan is het afgelopen en gaat het verdrag in de doos, zou ik maar zeggen? Nee. We hebben de komende maanden nog heel veel festiviteiten. In totaal wel iets van 60 tot 70. Dus dat is echt de moeite waard. Een paar hoogtepunten daarna zijn, vind ik ook nog wel de burgertop. We gaan met burgers praten. Maar ook heel veel culturele festiviteiten. En ik heb met de gouverneur afgesproken dat we gaan zorgen voor een agenda die over Europa gaat voor de komende jaren. Zodat we er mee aan de slag blijven en dat we meenemen wat al deze evenementen opleveren. Het Jofest, daar komen duizenden jongeren bij elkaar om na te denken over hun Europese toekomst. En het kan niet anders zijn dan dat daar mooie boodschappen voor ons bestuurders uitkomen, zodat we kunnen helpen aan hun toekomst. En dus dat gaan we betrekken bij de programmering voor de komende jaren. Europa moet en zal echt een blijvend onderwerp zijn in deze stad, in deze provincie.